zomaar een huis binnenlopen in Friesland. In Wiedgaard, zoals ze dat hier uitspreken. Wij zouden zeggen Wijdgaard. En hij is een zanger, troubadour en begeleidt zich meestal op gitaar, maar dat doet hij nou op piano. Jelle B. Hey Ivo. Oh, huil niet, mijn meisje, het heeft echt geen zin. We hadden geen relatie, het zat er niet nooit in. Vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Dam da da di deo, di dam da da di do. Dam da da di deo, di dam da da di do. Jelle B. Dan moet je mij toch eens even, vooral die kijkers eens uitleggen, waar komt die naam vandaan? Ik heet Jelle Johannes Klaas Broersma. En zo hebben mijn ouders mij gewoon genoemd. Daar kan ik helemaal niks aan doen. En de B is dus eigenlijk gewoon van Broersma. Maar hoe is het nou gekomen? Toen ik een website ging maken en ik ging zingen, toen moest er een website komen. En Jelle.nl was er niet meer. En JelleBroersma.nl was een vlieginstructeur in Drachten, zeg maar, die daar vliegles in gaf. Toen dacht ik, ja, maak ik een Jelle B van. In de tijd had Ali B ook al een liedje, dus ik denk Ali B, Jelle B, dat kan prima. En voordat ik het weet ging iedereen mij ook Jelle B noemen. En toen dacht ik, nou ja, dan moet het gewoon kunnen. En dat is gewoon gebleven. Je bent een mega Fries ook, of niet? Ik ben diep Fries zelfs. Ja. Diep Fries? Geboren getogen. Wat is er nou zo bijzonder aan? Ik ben geen Fries, maar wat is daar nou zo bijzonder aan om Fries te zijn? Jij bent een Brabander natuurlijk, die hebben ongeveer hetzelfde. We voelen ons wel echt wel één, weet je wel. We hebben onze eigen taal als Friezen. Volendammers hebben dat ook. Brabanders hebben dat ook toch wel een beetje, want die hebben dat dialect, weet je wel. En als je dat hebt, en Friezen hebben dat misschien extreem, dan voel je je toch meer van, hé, we zijn één. Als Epke Zonderland een Olympische titel wint, zijn we met heel Friesland blij. Als een Utrechtenaar een Olympische titel wint, dan zijn we met heel Nederland, weet je wel, het voelt meer een beetje samen. Snap je dat? In een toekomst ver van hier verzamelden de pioniers de aarde uitgewoond. En een schip steeg op, vloog de sterren tegemoet. Zoiets moois was nooit vertoond. De dag volgde de nacht, jarenlang werd er gewacht. En de pionier aan boord reisde onvermoeibaar voort, vastberaden, onverstoord. Keek niet om, zonder vrees, zonder klacht. Hoor je mijn signaal, ben ik alle lijnen kwijt. Door de golven van de tijd. Ik schrijf je brieven in het zand en ik neem je bij de hand. Op de dag dat ons schip is geland. Ver van hier arriveerden pioniers met hun schip diep in de nacht. En zij brachten goed bericht over een wereld vol van licht. Door niemand meer verwacht. Op onze aarde grijs en koud werd jij 100 jaren oud. Zo ver af en zo dichtbij. Liefste, dit is mijn verdriet. Jij bent niet die ik verliet. Slechts een jaar, ja een jaar, verstreek voor mij. Hoor je mijn signaal, ben ik alle lijnen kwijt. Door de golven van de tijd. Ik schrijf je brieven in het zand en ik neem je bij de hand. Op de dag dat ons schip is geland. Hoor je mijn signaal, ben ik alle lijnen kwijt. Door de golven van de tijd. Het beneemt me mijn verstand, nooit meer brieven in het zand. Ik leef door zonder jou aan mijn hand.
Zoals bij elke zanger begint de carrière ergens. Waar begon die bij jou en hoe oud was je toen? Ja, ik heb echt wel zo'n punt waar je zeg maar, daar begint mijn carrière. Ik deed de HAVO en daar haalde ik allemaal niet. Dat ging niet. Waarom? Nou ja, dat weet je niet. Dat ging niet. Ik hield ermee op. En toen zeiden mijn ouders, ja, je moet wel wat gaan doen. Toen dacht ik, nou weet je wat, dan ga ik koken. En dan ben ik op Ameland gaan werken. En in de keuken daar. En ik vond het fantastisch, koken. Lekker met je maatjes en eten en zuipen en feestvieren. En ik kon een klein beetje gitaar spelen, want mijn vader was ook muzikant, of is ook muzikant. En bij een personeelsfeestje speelde ik een paar liedjes. En toen zei mijn baas toen de tijd van, nou Jelle, dit is leuk, wil je dat niet op het terras doen? Ja, ik kon 5 liedjes, maar ja, ik denk, als jij mij s'avonds ook doorbetaalt, dan wil ik wel op het terras gaan zitten, weet je wel. En toen was ik 15 of 16. Toen ben ik, dat is echt het punt geweest dat ik voor het eerst, zeg maar, betaald kreeg om een liedje te zingen. En dan zat ik op een heel klein terrasje van 30 man. En dan deed ik die 5 liedjes de hele avond lang. En als ik dan een liedje erbij verzon, had ik er 6. En op een gegeven moment, na 8 weken lang op het terras, dan heb je 30 liedjes. En ja, daar is het echt wat begonnen. En dan begonnen mensen me ook te vragen van... dit is leuk dat je op het terras kan, maar kan je ook bij ons thuis komen? Ja, prima. Ja, wat kost het dan? Ja, 50 gulden en een krat bier. Weet je wel? Dus ja, en toen dacht ik, dit is eigenlijk veel mooier dan koken. En zo is het eigenlijk allemaal wat doorgerold. Heb ik nog een technische muziekopleiding gedaan. En daarna dacht ik, ja, dan ga ik eerst een jaartje zingen en dan zie ik het wel. En ik ben nu 29, dus we zijn inmiddels 13 jaar verder. Hoe zie jij jezelf als zanger? Want je werkt feitelijk alleen maar met begeleiding van jezelf, maar op gitaar. Ja. Hoe zie je je dan als zanger of als troubadour? Oh, ben je een soort van hippe troubadour? Kan dat? Ja, weet ik veel. Ja, nee, een troubadour vind ik al zo ouderwets. Dan zie ik echt zo'n middeleeuwse gast zijn liedje spelen. Altijd discojakje ziek. Ja, en ik vind het moet wel knallen, weet je wel. Ik ben geen singer-songwriter of zo, weet je. Het moet gewoon erbovenop. Dus ik zie mezelf gewoon als podiumgast, troubadour. Die het allemaal leuk vindt en heel graag zijn enthousiasme overbrengt op de mensen die er staan. Ik was een slaaf van mijn bestaan. Elke dag een keihard tegenaan. Op een dag nam ik een besluit. Ik stop ermee, knijp er tussenuit. Was een test, maar ben nu niet meer gestrest. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik echt in een kooi. Alle tijd, mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezank, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. En eindelijk had ik dan die stap gezet. Geen telefoon, geen internet. Als een vogel voel ik me vrij. Hier in mijn hutje midden op de hei. Zonder mail biedt het leven zoveel. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik echt in een kooi. Alle tijd, mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezank, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Geen apps, geen baan, geen Twitter of Facebook. Maar lekker vissen op een snoek. Alle tijd, mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezank, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik echt in een kooi. Alle tijd, mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezank, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Yeah.
het is kinderlijk eenvoudig om met behulp van een stevige orkestband je optredens te doen. Maar daar kies jij niet voor. Is dat heel bewust? Ja, voor mij is het misschien juist nog moeilijker om met orkestband te spelen. Ik ben niet met een orkestband begonnen, nooit gedaan ook. Ik heb wel eens in een bandje gespeeld of samen met een bandje. Ik heb wel eens met een orkestband gezongen, maar omdat je het altijd in je eentje doet, vind ik het ook fijn om zelf dan de regie in handen te houden. En een orkestband die begint ergens en die eindigt ergens. En dan moet gewoon die tekst daaroverheen zingen, anders gaat het niet. Ik vind dat een stuk moeilijker dan dat ik met mijn gitaar ergens sta en als ik denk, oké, dit ga ik doen, dat ik het dan gelijk kan doen. Ik voel me net Jan Veen, man. Oh, hou niet, mijn meisje, het heeft echt geen zin. We hadden geen relatie, het zat er nooit in. Ik heb jouw hart gestolen, ja, ik nam hem mee. Maar toen zag ik die ander en ik zei geen nee. Vriendinnen, die mij maar... Ik probeer ze echt gewoon mensen een beetje mee te nemen. Als je zegt staanmuzikant, ja, die probeert ook zoveel mogelijk mensen om zich heen te krijgen en zoveel mogelijk mensen luisteren. Ja, dat wil ik ook. Ja. Ze noemden mij een hond, maar het kan me niet schelen wat zij ervan vond. Nu is het pas 5 jaar geleden dat je je allereerste plaat opnam. Ja, 2010. Ja. Ik heb heel veel gespeeld vanaf mijn 19e, dus dat ik helemaal niks anders deed. Alleen het spelen. En daar vond ik te gek. Gewoon het hele land door en feest maken. Als ik geen hotel heb, dan bleef ik bij de kroegbaas slapen en andersom. Dus ja, dat is altijd plezier geweest. En op een avond speelde ik in Sneek, dat weet ik nog heel goed. En ik heb daar ook Fokko Dam en Adi ontmoet. Die zeg maar zeiden van, hey, wie boekt jou eigenlijk? Ja, nee, ik zelf. Weet je wel? Ja, wat kost het dan? Ja, geen idee. Wat wil je betalen? Zo een beetje. En toen zeiden ze van, oké, maar dat kan ook anders. Nou ja, prima, daar gaan we dus over praten. En toen kwam ik eerst bij Adi en Fokko voor het boeken, zeg maar. Die het nog steeds doen. En die namen mij mee. Die hebben Adrie van den Berg, van... we hebben een jongen, die kan heel leuk gitaar spelen. Wil je eens meekomen luisteren? Misschien wil je eens een plaatje met hem maken. En we hebben een nacht gehad in Sneek. Met Adrie en Fokko en Adi. En dat was onwijs gezellig. Dus toen zei hij, nou heb je zin om volgende week een keer naar Eindhoven te komen? En dan kunnen we eens kijken of we een liedje kunnen maken. En toen heb ik samen met Adrie zeg maar Vriendinnen gemaakt. En ja, dat is 5 jaar geleden. En het liedje heb je zelf gecomponeerd? Het liedje is van Verder Grignard, van een Belg. En de tekst is samengemaakt met Sipke de Boer. Die heeft van het eerste album heel veel geschreven. En dit liedje dus ook. Meisje, het heeft echt geen zin. We hadden geen relatie, het zat er nooit in. Heb jouw hart gestolen, ja ik nam het mee. Toen zag ik die ander en ik zei geen nee. Vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Ze noemden mij een klootzak, ze noemden mij een hond. Maar het kan me niet schelen wat zij ervan vond. Vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Dan da da di do, di dan da da di do. Dan da da di do, di dan da da di do. Laatst trof ik een droomvrouw
strap er niet in. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Ik maak jou niet gelukkig, ik breng slechts verdriet. Ik beloof je gouden bergen, maar die krijg je niet. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Dan da da di do, die dan da da di do. Dan da da di do, die dan da da di do. Maar jij schrijft zelf ook veel, toch? Ja. En die liedjes die je zelf schrijft, heb je daar, zeg maar, als je in je eigen platenkast kijkt, heb je dan voorbeelden van, nou, zo wil ik zijn, en zeker in het begin, hè, dat je net begint? De liedjes die ik zelf schreef waren voornamelijk vroeger altijd Engelse liedjes, weet je wel. Ik had een rockbandje en dan maakten we gewoon een beetje Foo Fighters-achtige dingen. Dat vond ik toen te gek. Nou, toen kwam ik in contact met Adrie en tot dat moment had ik nog nooit een Nederlandse plaat gemaakt, zeg maar. Dus eigenlijk ben ik pas 5 jaar geleden begonnen met ook Nederlandse liedjes. Ja, en dat vind ik een stuk moeilijker ook om dan je eigen saus erin te gooien. Maar bijvoorbeeld met het liedje Simpel, wat ik helemaal zelf gemaakt heb, vind ik wel dat je dan, ja, dat begint een beetje Jelle te worden, zeg maar. Pa, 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 da, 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 da. Ik heb mijn school niet afgemaakt, ik heb het leren vaak vermeden. Soms heb ik daar wel spijt van, ook al was het lang geleden. Ik kan niet rekenen, niet schrijven, menig mens is beter in het delen van getallen die op school werden gegeven. Maar het boeit me niet, het boeit me niks, ik heb het niet nodig. Al die loze kennis, oh die lijkt mij overbodig. Mijn leven is gemakkelijk, geen taal en geen geschiedenis. Geloof me als ik zeg dat het niet zo moeilijk is. Oh, oh, oh. Het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar 1 en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Ik red me goed in dit leven dat ik leef. En dat komt omdat ik mezelf elke dag volledig geef. Mijn leven is gemakkelijk, ook al gaat het soms goed mis. Ik ben bij jou, je blijft bij mij, en dat is wat belangrijk is. Oh, oh, oh. Het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar 1 en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Is het toeval of een schot in de roos? Een groot succes, misschien is het wel kansloos. Soms heb je pech, soms heb je geluk. Het is helemaal niet moeilijk, want het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar 1 en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar 1 en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo
Nou zijn er natuurlijk veel zangers en zangeressen die plaatjes maken, zeker tegenwoordig. Ja. En die willen vooral bekend worden. Herkend worden. Ja. Heeft Jelle B dat ook? Doe je het daar ook voor? Nou kijk, het herkend worden en bekend worden heeft wel als voordeel dat je dan op grotere plekken komt. Dat het publiek misschien nog gekker kan doen op wat jij bedenkt. Als niemand je kent en ik ga zeggen, jongens, doen nu allemaal een kikker na. Dan denken ze, ja, fik erop, ik ga geen kikker na doen. Maar als iedereen je kent, ja, bij wijze van spreken, niet dat ik dat zou doen mensen thuis, maar bij wijze van spreken, als je iedereen je kent, als Robbie Williams zegt op het podium van, hey, doe eens een kikker na, dan zegt iedereen, oké, hoe lang? Weet je wel, dus... Dat betreft zeg ik wel van ja, die bekendheid vind ik ook heel belangrijk. Dat... Maakt het makkelijk? Nou nee, maar niet makkelijk, maar gewoon leuker sowieso. Hè, dat mensen je kennen en ook zin hebben om met jou mee te doen. Eigenlijk had ik vroeger liever drummer wilde worden. Maar dat mocht niet van mijn ouders, dat maakt te veel lawaai. Dus eigenlijk heb ik het echt aan mijn ouders te danken dat ik niet een drummer ben, maar een gitarist. Ik vind het wel verschrikkelijk leuk om te doen. Netjes, hè? Hey, dan heb je vriendinnen opgenomen en dan ga je iets doen totaal anders. Ga je iets doen van Queen. Nou ja, totaal anders zeg jij. Maar het zijn beide wel... het is 39 van Queen. Het zijn beide wel een beetje troubadours, die gitaarliedjes, hè? En ik heb gewoon toen de tijd nagedacht van... wat zijn liedjes die je op de gitaar zelf al speelt... en mooi vindt klinken, weet je wel... Nou, en A Ringer is dit. En ik zocht een beetje van dit. Nou, toen kwamen we op de 39. En is dat niet gaaf om te doen? En je zoekt iets wat nog niemand gedaan heeft. Wat een beetje apart is. Misschien wat dat mensen er even over praten. En dat is toch wel bij die plaat echt wel gebeurd. Van, nou ja, hij doet een Queen plaat. Nou ja, dus 39 kwam toen. Wat ik ook weer een topper vind. Ja, en die kwam nog hoger in de noteringen terecht. Ook nog in de hitlijsten. Ja. Dus toen was Jelle B helemaal geboren. Nou ja, sowieso. Hoe meer je doet en hoe meer je uitbrengt, ik blijf gewoon doorgaan. En mensen moeten dat zien. En dat merk je dat het ook steeds een stukje... Het is een lange weg, maar het gaat altijd een beetje zo en dat is belangrijk. Van die naast en heel bijzonder. Zij betovert alle mannen met haar lach. Ze is heel slim en bovendien is zij prachtig om te zien. En als ik langsloop zegt zij lief gedag. Ze heeft ogen waarvan mannen spontaan smelten. Blonde haren met een zeer speciale tint. Ze woont hier bij me in de straat en ach, je weet toch hoe dat gaat. Ze weet niet wat ik werkelijk van haar vind. Annabella, die wil ik wel, ja. Annabella, die wil ik wel. Ja, ze is echt een speciaal abnormaal. Ze is het helemaal. Annabella zonnestraal. Ik zal er altijd voor je zijn en op je wachten. Want als jij lacht dan weet ik wat de hemel is. Je bent voor mij de zomerzon die de winter overwon. Je bent het baken in de duisternis. Ze heeft vervangen om eens lekker in te bijten. Nee, niet echt natuurlijk, dat snapt iedereen. Want ze is een knuffelbeer en die doe je echt geen zeer. Van een meisje zoals zij is er maar één. Annabella, die wil ik wel, ja. Annabella, die wil ik wel. Ja, ze is echt een speciaal abnormaal. Ze is het helemaal. Annabella zonnestraal. Zij is het toefje en de room. Zij is de toekomst en de droom. Speciaal abnormaal, ze is het helemaal. Annabella zonnestraal. Annabella, a cappella. Annabella, die wil ik wel. Ja,
Ze is echt heel speciaal, abnormaal. Ze is het helemaal. Annabella Zonnestraal. Misschien weten dat heel veel mensen niet. Maar Jelle B. heeft ook een gezin. Hè? Vertel. Ik heb 2 kinderen. Eentje van 7 maanden en een van 2,5 ongeveer. Het aantal maanden weet ik dan al niet meer. Maar ja, een groot gezin. Ja. Ik heb Dus je hebt ook een vriendin of een vrouw? Oh, en een vrouw. En een vriendin erbij. Ja, een hele mikmak. En je hebt een vrouw en een vriendin erbij? Zei je dat nou? Dat moet je niet tegen haar zeggen in ieder geval. Maar ik heb de ene dag is het mijn vrouw en de andere dag is het mijn vriendin. Hoe verhoudt zich dat? Want ik bedoel, ik kan me voorstellen. Ik bedoel, als je componeert, hè, dat doe je thuis. Ja. En daar heb je een bijzondere plek voor. Ja. Maar hoe verhoudt zich dat dan? Is dat makkelijk, moeilijk? Of? Nou, ik ben niet anders gewend. En mijn kinderen dus ook niet. En mijn vriendin ook niet. En mijn vrouw trouwens ook niet. Maar, dat verhoudt zich. De ene keer is dat natuurlijk super. Omdat ik overdag veel thuis ben. Mijn werk is voornamelijk 's nachts. Soms is het wel eens van... Ja, als ik boven aan het schrijven ben... En mijn vriendin die komt aan met een baby... En die zegt, nou, ik moet even naar de stad. Hier, alsjeblieft. Dat is ook wel eens dat ik denk van... Oh jongens, even niet of zo, weet je wel. Maar over het algemeen gaat het perfect. Ik ben zoveel mogelijk thuis en ja, dat is heerlijk. Voor zover dat je daarover nagedacht hebt. Ik bedoel, hoop je dat jouw kinderen ook de muziek in zullen gaan? Of er iets mee zullen doen? Ja, muziek is gewoon wel echt fucking mooi om te doen. Dus maar ook mooi om naar te luisteren. Ja, maar dan doe je er toch ook iets mee. Dus als je zeg maar... ik gun mijn kinderen dat zij net zoveel plezier hebben in het muziek maken als ik. En ja, je merkt natuurlijk thuis bij ons, de radio staat altijd aan. Nu even niet omdat jullie er zijn, maar anders heb ik hem gewoon aanstaan. En je merkt ook dat mijn zoontje dat te gek vindt. En ja, voor de rest moet hij het zelf weten. Hij vindt trekkers ook te gek. Maar als hij dan op de trekker zit en hij zet de radio wat harder als hij een mooi nummer hoort, ja, dat gun ik hem wel, absoluut. Stap met mij in de taxi. Ze was eerst een vriendin van een vriendin, maar toen ik haar beter leerde kennen, toen zat dat er niet meer in, want ze deed meer met me dan ik eigenlijk wou. Nu zeg ik zachtjes tegen haar, ik denk alleen nog maar aan jou, dus mag ik je het vragen? Zullen wij een gokje wagen? Kom op, we gaan ervoor, maar wel een beetje snel, want de meter die loopt door. En 1, 2, 3, stap met mij in de taxi, want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Stap met mij in de taxi, want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Zij is iemand die weet wat ze wil. Ze knipt in haar vingers en ineens zijn alle mannen stil. Ze zegt we hoeven niet te rijden, dus bestellen maar. En dat is nou precies wat ik zo heerlijk vind aan haar, dus mag ik je het vragen? Zullen wij een gokje wagen? Kom op, we gaan ervoor, maar wel een beetje snel, want de meter die loopt door. En 1, 2, 3, stap met mij in de taxi, want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Stap met mij in de taxi, want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Hand omhoog, de chauffeur die stopt. Even lijkt de hele nacht gevlokt. Ze stapt in en laat mij zomaar staan. Er gaat een raampje open. Wil jij nou echt gaan lopen? Laten we er samen nu voor gaan. Stap met mij in de taxi, want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Stap met mij in de taxi,
in de taxi. Ik zit op een bepaald moment zit ik in de auto en ik heb altijd Radio 1 op staan. Op de een of andere manier een beetje bijblijven over datgene wat in de wereld gebeurt. En wie hoor ik tijdens een of andere politieke bijeenkomst in Friesland? Jelle B. Jelle B. Ja, fantastisch hè? Nee, dat was erg leuk. Maar de vraag die bij mezelf opkwam is... Jelle B. politiek geëngageerd. Heb je daar iets mee? Nou, ik vind het wel echt leuk interessant om met mensen te praten over dingen. En dat gaat dan ook vaak over politiek. Moet ik wel zeggen, zou je me nu vragen van wat ga je nu stemmen of zo vandaag de dag, dan zou ik het niet weten. En dan zou ik er ook niet zo 1, 2, 3 kunnen zeggen welke partij nou precies wat wil, weet je wel. Dus dat betreft heb ik niet zoveel met politiek, alleen ik vind het wel heel leuk om daar toch over te praten. Je hebt een mening? Ja, ik heb wel een mening, absoluut. Gelukkig heb ik een mening. Verwoord je die ook in je liedjes? Nee, nou, ik heb wel liedjes. Kijk, ik schrijf een hele hoop liedjes. En 99% van de liedjes, 95% van de liedjes die ik maak, die zul jij nooit horen. Dus af en toe maken ze wel een liedje, dan denk ik, nou ja, dan zie ik eens wat op tv, dan maken we het over. Maar dan is het ook, dan heb ik het gemaakt en dan is het ook klaar en dan gaat het in de kast en dan doe ik er eigenlijk niks mee. Dus dan is het meer voor mezelf om daar een keer iets over te maken. Maar ik heb wel vaak een soort visioen van... Ja, vroeger had je echt van die protestliedschrijvers, hè. Dat vond ik fantastisch, zo'n Boudewijn de Grote. Zo die liedjes, toen ik die op school kreeg, zeg maar. Meneer de president, noem het maar. Ja, toen vond ik dat echt wel gaaf, dat die mannen daarover kon zingen. En dat mis ik nu wel eens. Hè, om iemand die daar echt... Nou ja, over dat... Ja, het moet ook niet corny worden, weet je wel. Het moet ook niet gelijk... Jelle B., maar dan als provo van deze eeuw. De protestzanger van deze eeuw. Ik heb wel eens gedacht, dat is toch gaaf? Als iemand jou gaat volgen omdat jij een mening hebt, dat is toch super? Weet je wel? Of dat je met z'n allen dat kan doen. Als ik het niet mee eens ben met noem het maar, met het hele vluchtelingengebeuren. En ik maak daar een liedje over. En dan krijg ik dus mensen voor mijn podium staan die hetzelfde denken als ik. Zag ik hoe ik wou dat het was. Je raakte steeds verder weg, alles brokkelde af. Ik wilde alles volmaakt, waar ik alles voor gaf. Je bleef zoeken naar meer, maar zag niet wat je al had. Raak ik jou dan nu kwijt? Raak ik jou dan nu kwijt? En ik hield mijn
Is dit hoe je speelt met mij? Ik zeg je elke keer dat het me spijt. Is het nu echt voorbij? Met jou had ik de allermooiste tijd. Met mij ben je nu kwijt. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. En toch blijf ik geloven. Over de politiek gesproken. Je hebt op een gegeven moment ben je op reis gegaan met Mark Rutte, onze premier. Yes. Vertel. Nou, dat is niet Waarheen, zo lang hoe, geleden. waarom? Nou, India ben ik geweest. Waarom? Ze houden daar Holland meets Mumbai. Hoe het precies in elkaar steekt, daar heb ik geen idee van. Ze hebben een soort handelsmissie, weet je wel. Ze gaan Nederland promoten daar in India. India is een heel mooi land waar heel veel te halen valt op handel en zakelijk gebied. Maar dat moet je dan wel aanstippen. Nou, wat hebben zij bedacht? We maken midden in Mumbai. En het is een ongelofelijke stad, echt waar. Dat heb ik nog nooit gezien. Zoiets wonen 22 miljoen mensen in één stad. Echt bizar. Ik was de enige die blond was van de 22 miljoen. Dus ik was sowieso een rockster toen ik daar aankwam. Hebben ze een klein Nederlands dorp nagebouwd in het midden van Mumbai. Nou, wat hoort erbij? Stroopwafels, verkochten ze, check. Mensen die klompen maken, check. Molens, check. En Nederlandstalige muziek. Iemand van het Rotterdam Studentenkorps heeft mij ooit zien spelen op hun feest, op hun studentenfeest. En die ging daar stage lopen, of werken, dat weet ik niet. Eén van de twee, maakt ook niks uit. Bij het consulaat daar. En toen ze dit bedacht hadden, we maken een Nederlands dorp en er moet Nederlandstalige muziek bij. Toen zei hij, dan moet je Jelle hebben. Dus die belde mij op, letterlijk van, hey, heb je zin om in Mumbai te spelen? Toen dacht ik eerst, nou ja, je maakt een geintje. Nou, het is allemaal serieus. Ik bel ook vanuit India nu. Dus wil je dat? Ja, ik zei, prima, dat gaan we doen. Zat je toen met Mark Rutte in het vliegtuig? Nee. Je ging met een regeringstoestel of... Ja, die gaat met een regeringstoestel. En ik voelde me daar een rockstar. Hè? Al die Indiërs was echt... Ja, er staat wel een fotootje op mijn Instagram. Dat is bizar. Met 1100 Indiërs een selfie maken. Dat is gewoon geniaal. Maar Mark Rutte... Ja, die is daar ook een soort van rockster. Maar meer omdat hij zo druk heeft met die programma's. Dus ja, die vliegt gewoon zelf. En 5 minuten daar, 3 minuten daar. Heb je hem ontmoet? Nee, alleen gezwaaid. En doe. Hij zwaaide naar jou of jij naar hem? Ja, en toen zei ik op een gegeven moment... Dat was de enige op een reis waarvan ik dacht van shit, die moet ik nog even afvinken, weet je wel. Want ik had voor de rest alles gedaan. Ik moet die Mark Rutte nog eventjes een handje schudden. Dus ik belde gewoon de jongen die het geregeld had op. Ik zei, nou, ik wil nu even met Mark praten. Kan het? Hij zei, kom naar het hotel. Mark Rutte staat hier. Dus dan moet je nu hierheen komen. En ik kwam eraan. En hij zei, hij is net naar zijn hotelkamer. Je hebt wel dagen dat het meezit, maar soms gaat alles weer verkeerd. Je baalt gigantisch en raakt gefrustreerd. Waarom heb ik dit nou? Vandaag, oh vandaag, laat ik me lekker gaan. Ik kan de hele wereld aan. Vandaag, oh vandaag, heb ik een goed gevoel. Vandaag haal ik mijn doel. Er zijn momenten dat het niet wil. En je weet niet wat je moet. Maar even later gaat het beter en je voelt je supergoed. En je denkt dat alles mag. Dit maar elke dag. Vandaag, oh vandaag, laat ik me lekker gaan. Ik kan de hele wereld aan. Vandaag, oh vandaag, heb ik een goed gevoel. Vandaag haal ik mijn doel. Ik wil de zon
altijd mee zit. Maar soms gaat alles weer verkeerd. Je baalt gigantisch en raakt gefrustreerd. Waarom heb ik dit nou? Nee, dit is echt niet wat je wou. Vandaag, oh vandaag, laat ik me lekker gaan. Ik kan de hele wereld aan. Vandaag, oh vandaag, heb ik een goed gevoel. Vandaag haal ik mijn doel. Vandaag, oh vandaag, laat ik me lekker gaan. Ik kan de hele wereld aan. Vandaag, oh vandaag, heb ik een goed gevoel. Vandaag haal ik mijn doel. In de muziek, wie zijn daar jouw grote voorbeelden? Nou, Bono? Nou, niet zo Bono. Want? Nou, dat vind ik te overdreven daar. Dat vind ik een beetje... Ja? Nee, zo Robbie Williams is open, weet je wel. Die maakt een grapje en die vindt het leuk. Bono is net iets te serieus. Die zweeft te veel? Oh ja, of het zweven is, weet ik niet. Nee, maar bijvoorbeeld zo'n Dave Grohl, die breekt zijn been dan op het podium. En wat doet hij? Dan maakt hij een grote troon met allemaal gitaren en lampen erop gesoldeerd. En dan gaat hij toch zijn tour afmaken met zijn been omhoog op die stoel. Ja, dat vind ik gaaf. En dat zie ik Bono niet doen, weet je wel. Nee, ja, een brilletje op, nee. Kon niet. Nou, toevallig ben ik in één keer een soort van fan weer geworden van Bryan Adams de afgelopen week, omdat hij op televisie was. En toen dacht ik, deed hij een optreden bij RTL Late Night. Ik weet niet of je dat gezien hebt. Maar als je het niet gezien hebt, moet je terugkijken. En toen kon ik mezelf op een of andere manier identificeren met die man. Hij deed het alleen met gitaar. Run to You. En dat vond ik fantastisch. Dus ik kan bij dat rijtje, kan ik nu ook, sinds deze week, Bryan Adams bij opzetten. De dagen duren soms te lang, al werk ik harder dan ik kan. Toch kijk ik uit naar het moment dat je bij me bent. Er wordt zoveel van mij gevraagd, ik heb het veel te druk vandaag. En dan verlang ik naar de rust die jij me geeft. Want jij bent alles wat ik nodig heb. Je past zo goed bij mij. Ik merk dat ik het me steeds meer besef. Alles dat ben jij. Soms denk ik dat ik iets niet kan. Dan ga ik toch maar aan de gang. Want in gedachten moedig jij me altijd aan. Want jij bent alles wat ik nodig heb. Je past zo goed bij mij. Ik merk dat ik het me steeds meer besef. Alles dat ben jij. Als ik maar bij jou ben, dan vergeet ik al mijn zorgen. Als ik maar bij jou ben, dan voel ik me vrij. Als ik maar bij jou ben, dan denk ik niet aan morgen. Als ik maar bij jou ben, dan voel ik me vrij. Want je geeft me nieuwe kracht. Ik denk maar even aan jouw lach. En dat je zegt dat ik er altijd voor moet gaan. Want jij bent alles wat ik nodig heb. Je past zo goed bij mij. Ik merk dat ik het me steeds meer besef. Alles dat ben jij. Als ik maar bij jou ben, dan vergeet ik al mijn zorgen. Als ik maar bij jou ben,
voel me net Jan Veen, man. Oh, hou niet, mijn meisje, het heeft echt geen zin. We hadden geen relatie, het zat er nooit in. Ik heb jouw hart gestolen, ja, ik nam hem mee. Maar toen zag ik die ander en ik zei geen nee. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Ze noemde mij een klootzak, ze noemde mij een hond. Maar het kan me niet schelen wat zij ervan vond. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, met wie moet ik beginnen? Dam da da di deo, di dam da da di do. Dam da da di deo, di dam da da di do. Ik maak jou nooit gelukkig, ik breng slechts verdriet. Ik zou wel willen veranderen, maar eerlijk, het lukt me niet. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Vriendinnen, vriendinnen, bij wie moet ik beginnen? Dam da da di deo, di dam da da di do. Dam da da di deo, di dam da da di do. Je hebt gewonnen, ik geef me over. Ik voel dat ik niks beginnen kan en dat ik dit niet winnen kan. Oh. Ik ben betoverd door je ogen en de wereld die hield even op. Ik krijg je niet meer uit mijn kop. Ik dacht ik kan wel zonder jou dat ik je weer vergeten zou, maar dat is me nog niet gelukt. Oh. Ik loop al dagen als een zombie rond en ben er met mijn hoofd niet bij de reden. De reden, dat ben jij. Oh. Niet te geloven, zelfs in mijn dromen ben jij dicht bij mij. Ondersteboven, door alles wat je doet en wat je zei. Ik heb geen flauw benul hoe jij het doet, maar wat je doet dat doe je goed. Ik zing en fluit de hele dag. Ik heb altijd zin om op te staan, elke dag er tegenaan. Alleen maar door jouw lach. Oh. Niet te geloven, zelfs in mijn dromen ben jij dicht bij mij. Ondersteboven, door alles wat je doet en wat je zei. Waar ik sta, of waar ik ook ga, ik denk alleen aan jou. Oh, oh. Niet te geloven, zelfs in mijn dromen ben jij dicht bij mij. Ondersteboven, door alles wat je doet en wat je zei. Niet te geloven.